kijken iemand terug of niet aan het Ja. Het is gewoon uitgepeld of wat? Ja. Maar je pad ook. Ah, oké. Dat je er een medaille van. Ja. Uitstreken. Dan is je wijn vervalt. Dan heb je wat lagunetas dorpje. Dan ga je daar buiten, op de noordkust. En dan gaan we spelen verder. Gaan. Kijk wat je doet. En als er dieptes zijn, dat is wel belangrijk. Wordt het een beetje diep hier, altijd links houden. Met andere woorden, niet. Daar heeft met die koolbij. De bal is een soort gestegen. Ik ken alleen de picolbaan. Dus ik sta met Wennisplein, ik haal een pico. Een oranje geverfd. Of filtering voor die kleine blijven. Een rectangulaire wielprofiel daar rond met onder andere pico op de filter. Maar helemaal vanaf de waterreservoir voor de regenwater, dat is het eerste systeem van irrigatie. Het meeste dat je hier ziet zijn allemaal oude wijnhandbouwterrassen. Iedereen oké?
Amai. Zeg, ga even wachten dat hij verder gaat sociaal ben, hè. Ja, dat is echt. Gaat tegen het stootje. Ja, maar dat erop. Ja, nu met die corona gaat echt wel. Ja, dat was wel.
die, hè. Oh, dat is allemaal gelopen. Ah, is dat dit ding met die stekeltjes? Dat Nee. zijn die kapjes. Ah, Daar word je straks schone foto's trouwens.